رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Beste kijkers, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Voorzeker is het een gunst voor ons allemaal om Droede Paak op de profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam te lezen. En ik zal een hadith naar voren halen om jullie allemaal te motiveren. Hazrat Allama ibn Abidin Ash-Shami, rahmatullahi ta'ala alayh, heeft in zijn prachtige boek Raddul Muhtar, die beter bekend staat als Fatawa Shami. En tevens heeft Hazrat al-Imam Qazi Iyaz Maliki, rahmatullahi ta'ala alayh, dezezelfde hadith in zijn prachtige boek Ash-Shifa bi Tarifi Huquq al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam geschreven. De profeet sallallahu alayhi wa sallam vermeldt: Man salla alayya fi kitabin, lam tazal al malaikatu tastaghfiru lahu, ma dama ismi fi dhalika al kitab. De profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft vermeld dat diegene die Droede Paak in een boek schrijft, dan zullen de engelen niet stoppen met het vragen van vergiffenis voor zo'n persoon, totdat het Durood Sharif in het boek geschreven staat. Namelijk, totdat Durood Sharif in het boek geschreven zal staan, tot dan zullen de engelen vergiffenis voor zo'n persoon blijven vragen. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Beste en lieve kijkers, wij zijn momenteel in de heilige maand Ramadan. En in deze maand is het zo dat de heilige Koran is geopenbaard. Er zijn vele mensen tussen ons die de heilige Koran reciteren. Maar ook zijn er mensen die de Koran bijvoorbeeld niet kunnen lezen. En daarvoor zal ik een hadith naar voren halen omtrent de Koran en het vasten. Hazrat Imam Ahmad bin Hanbal, radiyallahu ta'ala an, heeft in zijn boek Musnad Imam Ahmad een hadith overgeleverd van de profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft vermeld: As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-abdi yawm al-qiyamati. Yaqulu as-siyamu, ay Rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari, fashaffi'ni fihi. Wa yaqulu al-Qur'anu, mana'tuhu an-nawma bil-layli, fashaffi'ni fihi. Qal, fayushaffa'ani. De profeet sallallahu alayhi wa sallam heeft vermeld dat de Koran en het vasten beide zullen pleiten voor een persoon op de dag des oordeels. Zij zullen de shafa'at doen van een persoon. En het vasten, wa yaqulu siyam, het vasten zal zeggen: Ey Rabbi, o Allah subhanahu wa ta'ala, ik heb zo'n persoon weerhouden van het eten, van allerlei soorten lusten, etc. Ja Allah, vergeeft u hem. Ja Allah, laat mij zijn shafa'at doen. Dit zal het vasten zeggen. En de Koran zal zeggen dat ik heb zo'n persoon weerhouden van slapen. Ik heb zo'n persoon weerhouden om te slapen in de nachten. Dus laat mij zijn shafa'at doen. En dan zal er gezegd worden dat jullie shafa'at, jullie pleitenis, zal geaccepteerd worden. Subhanallah. Dus beste kijkers, vanuit deze hadith weten wij en komen wij te weten hoe belangrijk het is om de Koran te leren. Die mensen die de Koran niet kunnen reciteren. Ramadan is zo'n maand dat als wij goede intenties aanmaken, dan inshallah tabaraka wa ta'ala zal Allah jalla shanuhu dit accepteren en ons helpen hiermee. Ik ken een persoon en deze persoon heeft letterlijk een maand, diegene heeft een maand gedaan om de Koran te leren. Dus voor die mensen die zeggen dat wij de Koran niet kunnen leren, het is te moeilijk, het is een andere taal, etc. Niets is moeilijk. Niets is moeilijk. Waar een wil is een weg. En omtrent de heilige Koran, wat de zegeningen daarvan zijn, als wij deze reciteren, dan komt er een hadith in mijn mind, namelijk Hazrat
In het boek Jami' Tirmizi. In het boek Jami' Tirmizi, jullie weten allemaal dat Jami' Tirmizi staat bekend als een van de Sihah boeken. Een van de meest authentieke boeken van hadith. En dit boek is geschreven door niemand minder dan Hazrat al-Imam, al-Muhaddith, al-Faqih, al-Hafiz, al-Mujtahid, Abu Isa, Muhammad bin Isa, bin Saurat, bin Musa, bin Dahak, as-Sulami, at-Tirmizi, as-Shafi'i, as-Sunni. Deze groot imam, rahmatullahi ta'ala alayh, heeft een hadith overgeleverd dat de profeet sallallahu alayhi wasallam heeft vermeld: Man qara'a harfan min kitabillahi, falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. De profeet sallallahu alayhi wasallam heeft vermeld: diegene die één letter van de Koran reciteert, falahu hasanatu ashri amthaliha, dan is er voor zo'n persoon 10 zegeningen. Daarna geeft de profeet sallallahu alayhi wasallam een voorbeeld dat ik zeg niet dat alif lam mim, het woord alif lam mim, 1 letter is. Walakin, maar alifun harfun, lamun harfun, wa mimun harfun. Dat alif een aparte letter is, lam een aparte letter is en tevens de mim is een aparte letters. En voor 1 letter krijgt men 10 zegeningen. Dus mijn beste kijkers, mijn lieve kijkers, wanneer iemand alleen alif lam mim reciteert, zo'n persoon zal 30 nekia zegeningen ontvangen. Dus hierbij motiveer ik aan ieder dat wij de Koran leren lezen. Wa ma alayya illa al-balagul mubin.